Hallo, ik ben Joris, leerkracht lichamelijke opvoeding in basisschool De Leren Zetel. Dit zijn mijn leerlingen, Hanna en Karel. Zit niet zo krom. 10 keer pompen. Hop. Voilà. En dankzij mijn vak leren de kinderen ook discipline. En kinderen leren verder ook wat groepsgevoel is. Hanna, geen commentaar. 10 knipmessen. Hop. Gezonde beweging zorgt ook voor een goede motorische ontwikkeling en de ontwikkeling van de hersenen. Maar laten we vooral ook eens vragen aan de leerlingen zelf waarom ze mijn vak verkiezen boven alle anderen. Lichamelijke opvoeding is ook gewoon keileuk als je het tenminste krijgt van meester Joris. Regelmatig bewegen is essentieel voor een goede doorbloeding en neurologische ontwikkeling om aldus het risico op hart- en vaatziekten te reduceren. Voilà. Kort samengevat. Lichamelijke opvoeding is essentieel voor de ontwikkeling van de kinderen.